Sinds 1964 onderhoudt IJsselstein een nauwe vriendschapsband met de Duitse Bonbruk. Inmiddels is het 55 jaar geleden dat de Beierse gasten voor het eerst IJsselstein bezochten. Monseigneur Kool, de toenmalige monseigneur van het landkreis Landshut, die zich bedacht om enkele jongeren naar IJsselstein te brengen en met hun hier op het Duitse kerkhof de graven te gaan verzorgen. Nou, dat is in de 60e jaren is dat gebeurd. Hij kwam al vrij snel in contact met onze pastoor Jansen, onze toenmalige pastoor Jansen. Nou ja, dat waren toch twee heren die redelijk vergevingsgezind waren en een beetje de oorlog achter zich konden laten. En samen toch de basis hebben gelegd voor deze vriendschapsbanden. Dus in 1964 is er een groep van ik geloof 17 jongeren. Die zijn toen teruggegaan naar Bonbruk om daar een tegenbezoek te brengen. Dat was voor die tijd natuurlijk een hele wereldreis. En toen is eigenlijk de basis gelegd. Het heeft even een paar jaar stilgelegen. En na die tijd zijn er toch intensieve uitwisselingen ontstaan. In het begin jaarlijks, want het was een beetje te veel van het goede. Dus later heeft men een ritme van 2 jaar aan gaan houden. Dus iedere 2 jaar zien we elkaar, dan wel in IJsselstein, dan wel in Bonbruk. Een van de vaste onderdelen van het programma is het bezoek aan de Duitse militaire begraafplaats. We komen ieder jaar toch hier even op het kerkhof bij elkaar om te herdenken en vooral niet te vergeten wat er gebeurd is. Ik sprak daar straks ook nog even met Hans Schielissen, onze burgemeester, over. En die waardeert het ook heel erg dat dit levend gehouden wordt. Dit hoort erbij. Maar van de andere kant, ik zeg maar altijd, we kunnen beter een feestje bouwen met elkaar, vrienden zijn, feest vieren, als ruzie maken met dit als resultaat. Dat moet nooit meer gebeuren. En dat is eigenlijk de achterliggende boodschap hierbij. Het is niet alleen bezinning dat de klok slaat deze dagen. Het is een feest om samen de vriendschap te vieren. We hebben natuurlijk al de nodige feestuurtjes erop zitten. Gisteravond hadden we een hele mooie happening georganiseerd door de jeugd. Het was werkelijk top. De zaal stond op zijn kop. Het was één verbroedering en één gezellig feest, zeg maar. Vanmorgen hadden we ook verschillende nog behoorlijk wat last van. Dus dat hoort er dan ook weer bij. We gaan straks na deze rondleiding gaan we het Interland IJsselstein Bonbruk spelen op het voetbalveld. Er volgt een barbecue met 165 genodigden. Vanavond is er nog een theatervoorstelling Muzifiek, verzorgd door Henk Deters. Ook speciaal voor de Bonbrukers in elkaar gezet. En nadien gaan we bij Rolandia afsluiten, want morgen gaan ze alweer naar huis toe. De 88 gasten werden allemaal ondergebracht bij gastgezinnen. En als alles volgens plan verloopt, dan bezoekt een gezelschap uit IJsselstein de Duitse vriendschapsplaats over 2 jaar. We hebben een enthousiast comité. Ik hoor al zelf inmiddels bij de ouderen, dus ik ben met 21 ook begeisterd geraakt in de uitwisseling. We zijn met 4, ik noem het ouderen, ik hoor er ook bij, en we zijn met 4 jongeren. Maar de jongeren komen spontaan vragen, mag ik ook bij het comité, want ik wil er ook deel van uitmaken. Ja, dat is fantastisch. Dus daar ben ik ook enorm trots op. En ik heb ook gezegd van nou, kom erbij, kom er vooral bij, kan ik een keer stoppen.